Welkom bij Readings by Daily. Ik ben Daily Coffee Spiritual Coach en Energy Reader. En welkom bij Messages van jouw Twin. Dus ik ga kijken naar boodschappen van jouw tweelingzielen voor jou. In deze periode wordt een hele korte reading, een kleine reading vol met hopelijk liefdevolle boodschappen van jouw tweelingziel. Ik hoop dat het goed met je gaat. En als je het niet hebt gedaan, abonneer je op mijn YouTube kanaal. Dankjewel aan al mijn abonnees. Dankjewel voor al jullie liefde, jullie support, jullie donaties via PayPal en via Tiki. Noteer 21 december in je agenda. Save the date. Dan heb ik vier ik mijn eenjarig jubileum van Energy Cleansings. Energy Cleansings. Informatie daarover volgt of staat hieronder deze video. Daarnaast ga ik op 12 december live met EFT coach Breda, mijn collega Bianca de Vassi, en gaan we samen een hele mooie tapping sessie organiseren. Als je dat niet hebt gedaan, volg mij ook op Instagram. Daar ben ik het meest actief en ik ga gewoon eens beginnen. Even kijken welk deck ik ga nemen. Yes. We gaan even kijken naar een boodschap van jouw twin. Voor jou. Wat wil je tweelingziel jou meegeven? Change. En de now. Wauw. Waarschijnlijk zit jouw tweelingziel in een verandering op dit moment. In een diepgaande transformatie. En dat zorgt er dus ook voor dat ze waarschijnlijk wat teruggetrokken zijn, wat stiller zijn dan normaal. Maar dat betekent niet dat ze niet de liefde voor je voelen. Integendeel, die voelen ze wel. Alleen ze zijn nu bezig met veranderen. Ik weet niet of je het ziet, maar deze poppetjes. Ik was aan het kijken of alle poppetjes nou hun ogen dicht hebben. Maar ja, dus. Ja, nou, ik wou zeggen, de poppetjes hebben hun ogen dicht. Maar alle poppetjes op deze tekening hebben hun ogen dicht. Met andere woorden, wat ik wel heel mooi vind is, they don't need to look, ze hoeven niet te zien. Ze voelen de connectie. Ze voelen dat het ook tijd is om te veranderen. Dus waarschijnlijk is dat ook de boodschap van jouw tweelingziel en jou. Dat hij of zij voelt dat het tijd is om te veranderen. Dat het eigenlijk zo niet verder kan. Willen jullie verder komen in de connectie, dan mag hij of zij wat doen. Dan is er gewoon werk aan de winkel. Oké? Goed, we gaan even verder kijken naar wat boodschappen van jouw tweelingziel. Wat mag ik meegeven wat te maken heeft met liefde? Wat wil jouw tweelingziel tegen jou zeggen? Oh, wat is dit nou weer? Nog een keer. Wat mag jouw tweelingziel tegen jou zeggen? Nou. Even een moment hoor. Want ik wil eventjes goed schudden. Er vielen trouwens hele mooie kaarten eruit. De kaart van magie. En de kaart van artist. Nou, ik voel dat ik nog even goed moet schudden. Goed, nu wel. Wat wil jouw tweelingziel tegen jou vertellen? Wat is de boodschap die hij of zij heeft voor jou? Wat mag ik te weten komen over de boodschappen van de lieve mooie zielen die nu kijken? Wauw, Elektra. En onderkant dek is Honesty. Elektra gaat over natuurlijk de vibe. Electricity. De vibe. De connectie. Bliksem. Zo kom je binnen bij hem of haar. En ik ga hem denk ik gewoon even voorlezen. Electricity, thunderbolt, activation. You are subconsciously connecting with the awesome power that lies in the energy of the stars. Intergalactic transmission from a place beyond time. A message is coming. Be open-minded. Hij of zij gaat jou een bericht sturen. En daarnaast is dit de energie die hij of zij ook voelt. Sinds jullie ontmoeting voelt hij of zij gewoon dat er iets anders is. Dat er veel meer is in het leven. Dat ze deel uitmaken uit het grote geheel. En misschien dat ze daar hiervoor niet echt voor open stonden. Dat ze het allemaal spiriwiri vonden. Maar ze weten ook de connectie met jou is bijzonder. De connectie met jou inderdaad is electric. Elektra. Het knettert gewoon van binnen bij ze. En daar kunnen ze gewoon niet omheen. Dus ze weten gewoon dat er veel meer is dan ja, hetgeen wat ze tot nu toe wisten over relaties, over connecties, etc. Mag ik nog één kaart? Purity en darkness, kijk eens aan.
En surrender. Kijk, wat mooi. Ze hebben ook geleerd van en weer de kaart van change. Als ik dus verder ga. Er gebeurt echt wel een hoop bij hun op dit moment. Er gaat nog een hoop gebeuren. Of er gebeurt een hoop bij hun. Wat te maken heeft met veranderingen die plaatsvinden in hun leven. Ze hebben ook gemerkt dat ze echt wel naar binnen moeten keren. Dat ze hun donkerste nachten, dus de darkness of the soul, maar ook de donkere kanten van zichzelf onder ogen mogen komen. En vaak zijn het hun angsten die jij triggert in de connectie, wanneer ze je zien. En aan de andere kant, kijk, het licht en het donker staat hier. Ze zien jou ook echt wel als hun licht, maar jij triggert ook hun donkerste. Of hun donkerste kanten trigger jij. En terwijl jij dus voor puurheid zorgt in hun leven, voor de reiniging, de zuivering die ze nodig hebben, worden ze uitgedaagd om dus de schaduwkanten aan te kijken. En dat vinden ze lastig. Ze willen liefst met jou alleen maar in het licht zijn, waar alles koek en ei is, waar alles plezierig is. Dit willen ze eigenlijk niet. Maar dat gaat dus nu veranderen, want ze weten er moet iets veranderen. Willen ze wat meer in deze energie zijn en dan met jou samen. Dus dat is wel heel mooi, hè? Yin-yang ligt hier. Surrender. Ja, ze hebben ook geleerd van hoe meer controle ze uitoefenen op zaken, hoe meer dat de connectie als het ware een beetje in de weg zit. Frustreert ook omdat ze niet open en eerlijk kunnen zijn, durven zijn. En dat zorgt voor heel veel wrijving tussen jullie. Dus dat weten ze ook. Maar goed, de vraag is van, blijven ze het oude herhalen of gaan ze nu eindelijk wel voor zichzelf kiezen. Well. Wat wilt je tweelingziel nog meer tegen jou zeggen? Laten we eens gaan kijken. De crown chakra, giving and receiving. En onderkant dek is dreams come true. Wauw. Ja, dat was trouwens de laatste chakra cleansing. Kosmische energie die ik heb georganiseerd van 2021. En de crown chakra is de verbinding die je hebt met je tweelingziel. Hij of zij, dit gaat ook over het goddelijke in hun, het goddelijke in jou. Maar ook de verbinding tussen jullie, dat die op 5D-niveau helemaal spot-on is. En waarschijnlijk voelen ze dus door de connectie met jou dat er veel meer is in het leven. Dat ze ook aangesloten zijn op een veel groter energienetwerk. En ook al willen ze er niet aan toegeven, dat jullie altijd met elkaar verbonden zijn via die kruinchakra. Waarschijnlijk ook als ze jou zien, dan schiet hun energie in één keer omhoog. Naar een van de hoogste frequenties. En het is hele lichte energie. Dus het kan best zijn dat ze daarna ook last hebben. Van het contact, maar ook van de connectie. En dat ze, wanneer dit gebeurt, dat er zoveel mooie energieën bij hun loskomen. Dat ze van alles met je willen, tot trouwen aan toe, bij wijze van spreken. Dat ze weer landen op aarde op 3D-niveau. En dan is er weer conflict tussen hun hogere zelf en hun lagere zelf. Dus zij voelen ook shifts in hun. Zij voelen ook dat de energie anders is. Veel lichter is, veel hoger is van wanneer jij in de buurt bent. Giving and receiving, dat is dus wat mag gaan veranderen. Zij weten ook dat er veel meer gegeven mag worden vanuit hun. En het is niet eens zo met, hè, niet eens bedoel ik mee het materiële, maar meer in de energie. Dat de energieuitwisseling tussen jullie wat meer in balans is, in lijn is. Dat ze niet alleen maar komen halen, maar dat ze ook van zichzelf durven te geven, want ze zijn echt wel goed genoeg. En ja, dreams come true. Dat willen ze tegen jou zeggen. Van geef de moed niet op, geef de hoop niet op. Dat is natuurlijk jouw eigen keuze. Dromen kunnen werkelijkheid worden. En dat betekent voor hun ook dat als ze over jou dromen, dat ze wat te doen hebben. Dat ze aan de bak mogen. Wat ik heel mooi vind in deze tekenis, hoe die handen dat vasthouden. Wat eigenlijk zegt, hè, de handen staan voor ontvangen, maar ook voor geven, maar ook voor energieoverdracht. Maar ook voor de handelingen. Dus zij weten dat ze bepaalde stappen mogen ondernemen om de wens in vervulling te laten gaan. Om de wens mogelijk te maken, hun eigen verlangen mogelijk te maken. En ze nodigen jou ook uit om hetzelfde te doen. Mooi zeg. Even kijken, ga ik met tarot werken? nee, we gaan even met deze werken. Ik ben heel benieuwd wat hieruit gaat komen. Het zijn best wel donkere kaarten altijd, hè?
van de godin Nyx. Nyx, Nyx heet ze. N-I-X. Oh, dat was een hele mooie, zag ik. Wat wil jouw tweelingziel nog meer aan jou meegeven? Als het gaat om liefde. Onderkant deck is forbidden. Oké. Okay. Ze hebben inmiddels door dat dit echt wel om een andere vorm van liefde gaat dan ze gewend zijn. Dit is de liefde waarover wordt geschreven in alle mythes, waarbij er sprake is van verboden liefde tussen twee geliefden. Want zo ervaren ze dat ook. Ergens voelen ze natuurlijk de warmte, de liefde in hun hart. Maar hun ego, opvoeding, de manier waarop ze in het leven staan, maakt hun wijs dat zij niet entitled, dat zij geen recht hebben op de liefde die jij hun geeft. Aan hem of haar geeft. En daaronder wilde ik net even kijken, beauty, want ze zijn zo onder de indruk van jouw schoonheid, zo onder de indruk van jouw puurheid. En natuurlijk praat ik in jouw straatje als het daarover gaat, want wij hebben ook, of jullie, hè, niet ik, jullie hebben ook jullie tekortkomingen en dingen waar je aan mag werken. Alleen waar ik het nu over heb, is het gevoel wat je deze persoon geeft. Dit gevoel is zo puur, zo mooi. Want dat gevoel geeft deze persoon ook aan jou. Dus het werkt twee kanten op. Dat is de tweelingzielenconnectie. Het is zo van een hogere orde qua liefde. En dat is de reden waarom ze denken dat het verboden is. Dus dat ze er niet toe... hoe zeg je dat goed? Ik wil het in Engels denken. Dat ze het niet mogen ontvangen. Dat is het meer. Niet letterlijk verboden, maar dat ze het niet mogen ontvangen. Dat is een beetje wat hun tegenhoudt. En doordat ze dus die opvattingen hebben, die ideeën hebben, dat ze niet, they're not entitled, dat ze het niet mogen hebben, zitten ze heel vaak in de ontkenning of willen ze heel vaak de connectie ontkennen. Want nogmaals, het is voor hun ver van hun bedshow. Oké? Okay? Dat betekent dat ze, dat betekent dat ze niet alles aan je kunnen geven en dat de zaken gewoon heel erg versnipperd zijn voor hun in het gevoel. Omdat ze nog niet zo goed weten welke kant deze connectie opgaat, wat ze ermee aan moeten of hoe ze zich hierin willen en kunnen opstellen. Want nogmaals, ergens hebben ze het gevoel alsof het niet voor hun is, alsof het niet mag, omdat het te mooi is. It's too good to be true. Snap je? Ik pak die kaart van Forbidden er ook even bij. Zo, wat willen ze nog meer tegen jou zeggen? Call of the Muse, Higher View, Tender Embrace. En onderkant dek is The Land Between. Ja, dat ze op zoek moeten gaan naar een middenweg om jou te kunnen bereiken. Nogmaals, het is voor hun ver van hun bedshow, dit gevoel. Ze kennen het niet. Aan de ene kant zijn ze er een beetje bang voor. Vinden ze het eng, vinden ze het spannend. Aan de andere kant willen ze er echt gewoon diep in duiken. Maar goed, ze willen zichzelf niet verliezen. Call of the Muse, ja, dit is hoe ze jou zien. Ze zien jou echt als een hele mooie verschijning, als een inspiratie, als een of andere droom. Vrouw, droom, man. Afhankelijk van wat je bent natuurlijk. Dus voor hun is dit heel vee-achtig, engelenachtig, sparkling, magical. Alles wat ze niet gewend zijn. Oké? En de higher view ligt hier. Dat is wel grappig. Dat is het spiegelgetal van de denial. En dat is wat zij steeds voelen. He, dat is die chakra, die zevende chakra. Elke keer als ze met jou zijn, dan gaan ze zo de lucht in. Gaan ze zo zweven van het contact, door het contact. En daarna landen ze weer in 3D. En dan is het voor hen echt een soort van twilight zone waar ze in hebben gezeten. Dus jij brengt hun gewoon naar een hogere dimensie. En al dit soort zaken zorgt er dus voor dat ze het gevoel hebben van nee, dit klopt niet, dit kan niet. Want ja, hun aards denken, hun 3D-denken, laat ik het zo noemen, dat zit hun een beetje in de weg. Aan de andere kant zegt deze kaart ook dat ze steeds veel meer leren over zichzelf. Dat ze dingen vanuit een ander perspectief, een hoger perspectief, durven te gaan benaderen. En ze worden wel wijzer, ze groeien ook door het contact. Oké? Okay?
En tender embrace. Ja, darling, wat moet ik daar meer over zeggen? Ze willen dat graag met jou. Ze willen je heel graag vasthouden. Ze willen heel graag jouw liefde geven. Ze willen er heel graag voor jou zijn. Eigenlijk. Dat is wat ze voelen. Goed, hoe ga ik deze finishen? Oké, ik ga in ieder geval met dit deck werken. Wat ze van je verwachten, verlangen, aan je vragen. Nou, even kijken. Oké, we zijn begonnen met change. Dus relationship patterns is taking strength to recognize the need for change. We zijn daarmee begonnen, hè? Change now. Ze zitten dus op dit moment in die fase dat ze hun patronen gaan ontdekken, leren kennen of ze hebben hem al door. En ze gaan doorzetten, want ze willen veranderen. Dat is wat hier ligt, ja? Treasure your loved ones. It's important to love others deeply. Ze koesteren je. Ze missen je. Ze houden van je. En ja, dat kan ik zeggen, want dat voel ik. Ik voel dat ik deze boodschap vanuit iemand in ieder geval aan iemand anders mee moet geven. Dus ergens koesteren ze je wel, ook al laat ze dat niet zo zien. Look to your inner strength. You're stronger than you realize. Dat is wat ze ook aan jou willen meegeven. Op de momenten dat jij toegeeft aan twijfel, aan onzekerheid, doe dat niet zo. Of doe dat niet zo. Doe dat niet. Geef daar niet aan toe. Ik hoor iemand letterlijk zeggen: niet zo doen. In mijn hoofd. Maar goed. Oké. Nee, ik ben niet gek. Ik krijg gewoon channeling door. Dus iemand zegt tegen jou: doe niet zo. Oké, voor wie die boodschap ook is. Weet dat hij of zij altijd om je geeft, ook al gedragen ze zich op een manier dat je jezelf kunt afvragen van of dat wel zo is. Dat praat natuurlijk niet goed hoe iemand zich opstelt naar jou, hè, want die persoon moet zich eigenlijk altijd liefdevol opstellen. Daarnaast gaat het om jouw tweelingziel zelf. Hij of zij mag gaan realiseren dat hij sterker is dan hij of zij denkt. En dat hij niet zichzelf zomaar gaat verliezen in deze connectie, want daar zijn ze bang voor. En honesty is essential. Speak with love and truth. En dat is wat ze graag eigenlijk meer willen gaan doen. Dat is de verandering die eraan zit te komen voor een heleboel van jullie. Dat ze eerlijk en open gaan zijn over hun liefde en hun waarheid. Alright, tot slot. De love messages van je twin aan jou. Vijf en tien ligt hier. Is wel mooi. Vijf is de helft van tien. Oh nee, niet op de grond vallen. Tuurlijk op de grond vallen. Nou. Momentje hoor. Die vloog eruit. Dus die nemen we ook. Oké, we hadden het net over patronen. Dat ligt hier ook. Nog één. Wauw. En deze, nou, we hebben het net gehad over de hogere zelf, volgens mij. En even kijken. Goed. De eerste kaart, we begonnen met change, toch? Er staat: I'm changing this pattern and moving forward. Dus ze zijn bezig met het veranderen van bepaalde patronen in hun leven. Dat was dus ook een van die kaarten, toch? Relationship patterns. Nou, daar zijn we mee, hebben we mee geopend. Daarnaast weer, I'm triggered on old pattern that has surfaced and it hurts. Dus ze zitten midden in die veranderingen. Dat was de change now, de eerste kaart. Dat gaat over patronen doorbreken. I watch you on social media and the internet. It's my way of staying close and finding out more of you, about you. Dus ze houden je gewoon in de gaten, want zo blijven ze aangehaakt en weten ze hoe het met je gaat, maar weten ze ook meer over je. I can't fully be there for you as long as this other person is in my life. I know it's hard for you, but I have to go through this experience in order to heal it. Dus waarschijnlijk zitten ze nog ergens in een andere connectie. Of als het geen connectie is, dan zijn ze zo bezig met werk of andere dingen dat ze jou niet op de eerste plek zetten. Maar dat is ook hun manier om de lessen te leren in het leven. I'm trying to figure out this connection. I've never experienced anything like it before. Nou, kijk, daar heb ik het al de hele tijd over. Hè. Ze vinden die dynamiek vooral, die zevende chakra, dat ze zo worden uplift door de liefde, vinden ze maar eigenlijk heel eng en heel onbegrijpelijk.
And I'm listening to my higher self now. A higher power is guiding me. Wow, dat is denk ik de change die gaat plaatsvinden. Dat ze veel meer naar hun hogere zelf, weer die zevende chakra gaan luisteren. En dat ze geleid gaan worden. Mijn darlings, ik hoop dat je content bent met deze boodschappen, met deze love messages van jouw tweelingziel. Ik wens jou een hele mooie tweelingzielenreis en tot snel.